litte de mistwerk opkomen. Heid. Ze binnen weer wat van doel. Daarom lieten ze de mistwerk opkomen. Stilrus. Jet hij dat? De zwarte machine. Ze hebben de zwarte machine weer aanzet. Aan de ene kant stap je ze er meesten in, om ze aan de andere kant eruit te halen, zoals zij dat willen. Dan zetten ze de wraad op zijn kop. En waar het ver zit, ligt het naar onderen daar. Dan hing je ze met de hakken omheen. Snij je haar riepen, dan heeft ze al geen ingewonnen meer. Alleen nog wat verruske bloed, met stikkende retsjes. Hij denkt dat het net bier is. Dat het alweer te slim voor woorden is. Maar er zijn zoveel dingen weer, echt, als ze nooit gebeurd binnen. Goeiemorgen, meisken. Tijd voor de medicinen. Goeiemorgen, Hadden. Zo al. Heer, wij danken jou voor de rest die we zo dadelijk ontvangen zullen. Goeiemorgen, Billy. Morgen, zuster. Billy, ik ga eerst van mij en praat. Ik moest het haar vertellen. Wat heb je me verteld? Ik heb haar verteld dat ze er oze spiet van heeft. En dat het neerwebbeziekjes is. Bedankt. Goeiemorgen, Essen. Ja. Ik man. Stil eens. Wat moeten die twee capsules tussen mijn medicijn? Dat binnen jouw normale tabletten, Esther. Die binnen goed voor jou. Slok maar terug. Dat zeg ik wil dat ik niet normaal tabletten binnen. Maar ik moet nog niet eens graag weten wat er in zit. Slok ze dan maar gewoon terug, Esther. Doe het voor mij, ja? Ja, nou word ik net vervelend hè. Maar ik had een hekel om het in te nemen zonder dat u het net wat is. Wie jongen net zo op, Esther? Ik wie ben helemaal op. Ik wil alleen maar niet te met van. Let maar, zuster. Het is al goed. Hoe sta ik goed? Je hoegen ze net in te nemen? Morgen, zuster. Goeiemorgen, Tini. Nee, Tini. Morgen, Deborah. Tabora. Mude hier dan en de pil neem je terug slokken. Doe maar. Het is net zo moeilijk. Kat! Gewoon de mude hier en de pil terug slikken. Kom op. Kist het wel? Doe dan. Wat ik helpen, zuster? Nee, hè? Kom op, Deborah. Even terugslokken. Goed zo.
Ik deel. 1, 2, 3, 4. En even Sjors. Schijt daar maar uit. Bij mij. En zit nemen. Ja, Bob. Daar zit Sjors. Dat zoek ik zelf. Wij binnen je maar als je fjouwen, Tini. Nee, zo. 1, 2, 3, Alsjeblieft. 4. Schij uit, hoor op te hallucineren maar dat spul. En jou hier, doe dus net met mij. Wat is dat zo grappig? Nou, juist, hè? Toen wie te bed voor het eten. En toen zei de zuster: Tini, dan krijg je straf. Geen medicijn meer. En nou, ik zit er net maar, hè? Want ik hier nog op voor 2 dagen liebriem staan. En Josje, ja. Oh ja, wees Billy, jongen. Schreeuw het maar weer op. Kom maar. Ja, dat moet toch echt. Oh ja, wees. Zwaar je dood er maar voor dat je het zie je bonuspunten bij elkaar krijgen. Hij mij wil opstuwen! Kat! Hij mij wil opstuwen! Kijk aan het! Kijk aan het! Alsjeblieft. Kat! Hou je stil. Als voorzitter van de bezetter eerst, ik vind nou zeer een therapeutische stilte. Na je opname. Goedemorgen, kom verder. Goeiedag. Goeiedag. Nee, patiënt. Wil je wel even tekening? Ja, ja? Maak ik me even los. Prima. Nog een 2 krabbels nodig? Alsjeblieft. Kom maar door. Jo, dag hoor. Goeie. Meneer Miklen. Hey hoor. Boon, mafkezen, haha, collega's. Frisjes joh, hè? Het wordt jest. Meneer Midland, dan kun je ook daaruit klaaien voor opname dus. Nee. Net hier. Zo. Hier is de sleepzeel en daarnaast daar is de badkamer. Daar kun je jou jong klaaien. Just die jongen heb ik wel doest. In keer vang. En vanmorgen heb ik wel doest. Meneer Midland, alle nieuwe patiënten kunnen eerst onder de douche. In buske wonen ze meer dan wasje. Deze regels gelden voor als ze niet heren. Het is een safje heen, hè? Als ik het weet, dan ren jij nou, dan begin ik wel uit te klaaien. Waar is hier de grootste kijk? En zo bedankt. Want weet je, ik wil graag een goeie indruk maken op de grootste maloot hier. Wist ook dat? De grootste maloot. Hij kent hij niet jaren. Hij is doof. Hoe heet het? Chef. Hij is doofstom. Lekker rustig. Max, Midland. Zit maar Max. Billy. Wist ook je de grootste maloot? Nee. Had het. Hij is voorzitter van de patiënten hier. Hij wil de rustigheid hebben. Het is meneer een afspraak, Billy. Hou je een afspraak? Zeg maar, zit de voorzitter dat zolang dat ik hier ben, hè, ik krijg de grootste maloot wezen wil. Hij wil graag de grootste maloot hebben. Zeg maar dat we dat nou wel recherche zullen. Dat zullen we nog wel even zien. Dat de titel wel leren zelf vanzelfs. Dat is het wel leren, zelf vanzelfs. Bedankt, voorzitter. Max, Midland. Wat speel je? 21 hier. 21 jaar. 21 jaar. En ze is toch iets aan wij nog in de kaart te noemen ben. Nou, Of
Moest ik even in mijn kaart zetten. 52 plaatsjes. 52 verschillende horentjes. Oh. Mooi woord, hè? Blauw met die vieze vingers. Als beginnen ze te kleven. Wij kennen nog hier een mooie spultjes met spelen, Benny. Haast ik sigaretten bij die? Nee, alleen de eerste. Ja. Wat is die zeg? Op deze afdeling is het proberen om mijn job te spelen. Mijn naam is Hadden. Als voorzitter van de patiënten hier, heet ik jou hier hartelijk welkom. Dit bij het pad van de Duivenblauw, dat is voor u, de acuten. Acuten? Wat is dus acuut, moet je hebben? Dat betekent, nevens de Joerdijske staan van de medische wetenschap, dat wij nog de genezen binnen. Daar zitten de chronische patiënten. Oh, nou, die ben heb je op de kalvater in. Ja, weet Het komt alle keer door die legenoefening. Dat is Ingrid de Geienbende. Er komen bensies van. En dan was ze dan net meer verzwaardig. En dan smiet hij het samen bij de afval. Er is nog maar één ding van te verwachten. Dat zijn eigen onschuldige bliksemziek vermoord. Shit! Kut! Dat is Tabora. Max, Pas op! wat is dat? Een bom! Een bom om de hele rotzooi in één keer mee op te blazen. Waskast, even dat de kleren is. Goeiemorgen, Ik koeien. meneer Midland. Zuster Werner. Max. Max, Midland. Wie is het? Ja, het spijt me dat ik je onderbreken moest. Maar zuster Flink vertelde mij dat je net maaiwerkje hoorde. Ik? Ze vertelde mij dat je weigerde de opname te nemen. Frisser als nou bent, kijk net weer dat. Meneer Midland, in deze liedse meerskip moeten wij ons alle hier onder regels houden. Die regels, die berjochten op jouw genezing. Zeg het zit zo. Wij moeten alle hier onze diertjes zo nuttig mogelijk besteden. Dat kan je dus mij eens wezen? Weer zijn we achter. Nou, goed dan. Begrijp me goed. Ik word jij dat en ben aan een hoedje in de kunde komen met je maatpatiënten. Maar je moet je onder regels houden. Kan je dat maar mij eens wezen, meneer Midland? Zal ik jou eens wat sissen? Ja, druk beleek. Morgen, zuster. Mooi. Alsjeblieft. Dokter Springer. Max. Max Midland. Juist. Mooi sjaaltje, dokter. Dank je. Zelfs goed zacht. Pardon. Cadeautje. Nee, zelfs kan.
echte ziedendokter. 100%, ja. Kwaliteit, hè? Zo je dadelijks. Juist, ja. Dus even zien. Maximilian Jozef Midland. Opnomen op basis van een ruchterlijke machtiging. Ter observatie en mogelijke therapie. Scissors, meneer Midland. Waarom denken jou dat ze jou hierheen gestuurd hebben? Geen idee, dokter. Geen idee. Nou, eerst meerdere malen veroordeeld voor geweldpleging, openbare dronkenschap, illegaal gokken, Kauwgom tijdens de les. mishandeling. Laatste keer voor 3 maanden veroordeeld wegens verkrachting. Is dat wie? Van een famke van 15. Nou, dokter, ze wie 15, hè, maar ze gedroeg haar als hier van 25 en ze zei dat ze 18 was, dokter. Ze woe zo graag hier in de zwembad, doet ik haar... Meneer Midland. Ze gaan jou hierheen gestuurd om je observeren te laten. Waarom denken jou dat ze dat doen? Dat zult die gevangenisdokter wel in dat dossier zet had, denk ik. Let mij maar even zien. De heer Midland heeft herhaalde malen agressieve gevoelsuitbarstingen vertoond. Gepaardgaand met een overmatige seksuele gerichtheid. Mogelijke diagnose, psychopaat. Zo, daar bedoelde het met mij dat ik daar zijn Wat mij meer interesseert, meneer Midland, is deze opmerking hier van mijn collega. Men dient er ernstig rekening mee te houden dat deze man simuleert om te ontsnappen aan het geestdodende werk in een gevangenis. Dokter, je denkt dan net dat ik zo wat waarschuw. Meneer Midland, denkt u jou nou werkelijk dat er geestelijk iets net met jou in water is? Jo bent de dokter. Wat denkt jou? Zorg ik als een normaal persoon? Goed, wij houden jou hier voorlopig. Kunnen wij jou eens even goed observeren? Zullen we de nou wat de vierde met jou aanstellen? Apparaat, meneer Midland. 100% niet eens dokter. Wij moeten die Maximiliano Midland eens even goed observeren. Operaat, dokter. Ze huis tritsies in een holle trein, zodat ze dus op afstand besturen kunnen. Er zitten magneten in de vlier. Wij kunnen alleen nog maar gaan wat zij dus hard willen. Wij hebben kameratsies in het lief. En koperen tritsies waar jertijds zenuwen zie. Mijn indruk op de knop kan ze dus uit en aanzetten. Overal in het land hebben ze van dat soort fabriek om de fouten die ze buiten maken hebben te herstellen. En nou zou ze hem daar ik aansluiten. Dan is hij ik oorleveren aan het systeem. En het systeem bepaalt wat er van hem worden zal.
Kaarten! Nieuwe ronde, nieuwe kansen. Wie waagt, die wint. Wie scheidt, die stinkt. En het is een feit dat de kool meer schiet als een nijd. Ah, ik herreerde, ik herzwarte, raar maar waar. Voor je het weet, kom je met Maxi klaar. Inzet hem maar. Hoeveel is dit, Max? 20 cent, Tini. Tien cent. De minimale inzet is 20 cent, Tini. 20 cent. Tini, dit is 20 cent. En als ik deze bereik, wat krijg ik dan? 12 peuken. Net de roken. En ken die muziek en in de broeikast wat zachter? 2 keer 10 cent. Zo. 40 cent. Dan komt hier de derde kaart voor Billy. Een poes zonder bloes. Escher kijkt in een flamoes. Harder zonder te trekken gaat zichzelf bevlekken. Nog een kaart. Nou heeft geen inzet in, dus er is geen kaart. Billy. Dan komt hier de vierde kaart voor Billy. Hij doet het in het riet. Hij doet het in het hooi. Billy maakt alle meisjes mooi. Hier het een punt, Billy. Haha, Esser. Kaart. Draai van het punt is uit. 23. Draai van het punt is uit. Nou ben ik aan het Zo heeft dit inzet, dus dan kies ik een kaart. En dat is Jan keer, is dat normaal? Wat bedoelt? Die klote radio. Dat is geen radio, dat is een bandje. Het nijs zal wel eens wat minder therapeutisch zijn als wij ze kennen. Maar voor een schofje wist er gewoon. Ik zet 20 cent. Ha, doe maar, Tini. Tini, zoek dat even in de kaart zet. Kaart. Tini, dit zijn 22 punten, is het goed. Nee. Zo. Tini, 10, 11, nee, 12. dit is een vrouw, Tini. Dus 22 punten, is het goed. Tini, uit is uit. Nou, Uit is uit, Tini. Wat is dit nou, dit is uit. 22 punten. Oh, Tini. Meesken, die voor de medicinen. Hey, hallo, kunt u nou nog lult? Of ik nog kaart? Ik ken die muziek nou maar uit. Ik ken mezelf weer die stikkingen. Ik wil heel die muziek hebben. Met dan drukt. Patiënt, ga je kind daar dan? Zo. Ja, mevrouw. Had het? Willy? Bela. Horen? Essen? Nee, je zuster. Tini? Zus, sorry om het zwiertje halen om de radio iets zachter te zetten. Ja, meneer Midland. Wat? Ja. Daar heb ik het skis in. Dus kun je net realiseren dat er nog meer mensen binnen op de afdeling. Oudere mensen die de muziek net weer aan hem zachter zetten. En boven dat is muziek een onderdeel van de therapie. Therapie? Wat is er in vredesnaam met therapeutisch? Of is er nog compagnaire diarree? Meneer Midland, zo'n jongens kiest dat vreugde best wel een oren school om te trekken. Hé? Deze meid
dat is alle keer extra werk voor het personeel. Jouw medicijn, meneer. Ik neem neer als ik net weet wat het is. Nou, wie jou nou net... Dat nog je vol! Als je in mijn programma op de kamer. Als je als een één keer draagt, kunnen wij jou extra behandelen. Als je medicijn net oral in te nemen, weten wij nog wel een andere manier om ze jou te krijgen. Dat zoek je wel, hè? Ik ben blij dat het duidelijk is. Ah. Leuk, hè? Maar net verstandig. Zie het als je herkent. Nou, wat doe je? Lullen of kaart? Nou, kaarten dan maar. Jammer op. Billy. Billy. Kaarten. Nieuwe ronde, nieuwe kansen. Wie waagt, wie wint, wie scheidt, wie stinkt. Hier komt de winnende kaart. Inzetten maar. Mooi. 20 cent, 40 cent, 60 cent, 80, 1 gulden, 20, 1 gulden 30, 1 gulden 40, 1 gulden 60. Even zien. Tini. Maar ik wil erop attent maken dat het verbeterd is op de afdeling om aan geld te spelen. Wij spelen om geld, wij spelen om sigaretjes. En je bent er dus van dat hij niet in de oors versteert? Ja. Voor longkanker. Jongens, dit is wat spannender, meid. Nou, hè? Vanaf nu aan stiet elke sigaret voor 1 gulden. 1 gulden de sigaret. Opraad. Ja, maar hoe kom ik aan geld? Jongen, je krijgt toch elke man die nu kent? Dat is de helft dat die is op. Wie staat voor deugd zat? Betekent nou een schuldbekentenis en aan het eind van de mannen, daar rekken we al. Opraad. Goed. Wat moet hadden? Een groene de sigaret. Een gulden sigaret. Esther gaat mij. Ja. Ik in mij. Willy gaat mij. Ja. Tini gaat mij. Wij gaan de hele dan. Wij gaan de hele dan. Even. 1 2 gulden, 3 gulden, 4, 5, 6, 7, 8. Jong. 10, 11. Meesken die het voor het groepspartijen. Hallo. Er lijkt er 11 gulden op tafel. Kunnen we beginnen? Wacht even. Hier heb een kaart pikt. Ik mis standje 69. Dat flex net weg, Billy. Meneer Midland, kom je ook er even bij? Ja, graag. Goed. De vorige keer hebben we het gehad over het probleem die het hadden om de oren had met zijn vrouw. Hij had dus toen verteld dat hij zijn vrouw ervan meteen dat zij onderling jong had haar seksuele bevrediging in een oosterziekje. Is het net zo hadden? Correct. En net als in mijn patiënt dat hadden onder oren hoe zijn vrouw zijn. Ik heb het best van haar. Ik wil haar neer zijn, ze had niet verrekt. Ze had niet verred. Ze had niet verred. Is dat hier niet je wel precies rond? Dat horen? Wil je ook beginnen? Echt net? Billy, hoe stel dat ze willen? Billy, ik zou ze graag willen dat stok. De eerste is
dan komt ze nog een koer. Tini? Dag mevrouw. Vind je blauwe jood er wel bij? Ja. Esser, wil je wat zeggen? Waar? Ik? Nee. Dus net hier had je een meeting hoor? Hadden had onder oren zijn dat als je vrouw van het ding, dat ze seksuele relaties onderhoudt met oren. Maar doe, hoe hij dus net uitlezen werd om dat ding. Is het net zo hadden? Ik kan alleen maar vermoedens. Ik kan er alleen maar naar reden. Waarom? Of... Zou het misschien niet wezen gaan dat je net nog geduld hebben met je vrouw, omdat je haar geestelijke behoeftes net bevredigen kennen? Misschien. Maar ik ken alleen maar reden naar de wieren reden van het neken en besteden. Van de ene zin over de oren. En dan in termen van intermenselijke relaties. Van de ene mens zin over de oren. Gelul! Gelul! Tabora, waarom zei hij dat gewoon met op Del komt? Daar komt het nou krijgt op de hel. Je bent zak te stom hadden. Dat loopt zelfs net. Oh ja? Wat moest hebben zeggen? Hoe doe je het eigenlijk? Hoe doe je het eigenlijk? Dat is wat we zeggen. Nou, mij ga ik niet meer doen. Luister je nog eens naar harten. Harten, ik zal niet. Alsjeblieft. Oerl, dat hadden we toe het. Is hoe zijn vrouw. Bla bla bla. Nee, ik hou het net alleen over mijn vrouw. Ik hou het over het meestal en de zin van het leven. Die zien algemeen niet. Dat komt. Hij gaat nooit aan het bord zitten voor zijn man. Ik hou het net over mijn vrouw alleen. Ik hou het door iedereen. Zou het misschien een wijze kennis dat zij vindt dat jouw seksueel tekort schutten? Ik hou het. Hij is gewoon bang voor die grote tieten van die vrouw! Ik hou het door farm en urine en oer onderlinge kering. Oer God en oer duivel. En oer hemel, oer hel, oer yin en oer yang. Zou het net van de Ivan geweest? Of dat gewoon maar tajoes dat van de verkeerde kant is! Wat moest u hebben zeggen, hè? Dat ik een homo ben? Moest nou zitten dat ik een flikker ben? Zo staat het volle met de zin die Billy Berger die dat precies kennen, die daar ergens zit. Du bist een homo, Hanne! En bist du niet een homo? Du bist een dier! Du bist een dier! Kats! Du bist een minderwerker! Ik denk dat we die jongen bij deze moeten. Hoor ik even zitten. Voorzitter, is dit de normale gang van zaken? Gang van zaken? Ja. Is dit de normale gang van zaken bij een groepstherapeutische vuifkes? Een pikpartijtje in het hinnenhal. Meneer Midland, ik ben bang dat ik dat boetengewone jargon van jou net helemaal begreep. Nou, dat kan ik wel even uitlezen. Sommigen hebben bloedplat. Oorhen duiken erop aan en pikken krijgt zo lang op die ene hinning
Als er niet met oer is als bloed en ven. Daar nog bijna niet aan denken. Een ordinair pikpartijtje in het hinnenhak. Alles wat je dient, wat dient thuis goed er best. Gelul! Het is weer als eerste pikt. Die lekkere hoofdzuster. Oh ja? Oh, dus zij eenvoudig is het. Je bent hier amper 6 weken, je bent in de inrichting en je doet het al als een ordinair pikpartijtje. Hè? Het hele werk van fruit, jong en lang, dat reduceert je tot een pikpartij. Ik heb het net over fruit, yin, yang, kloin, klein en doing. Ik heb nu die achterlijke bijeenkomst. En hoe wat die hoofdzuster je flikt. Dat meisje, dat heeft al 20 jaar ervaring als psychiatrisch verpleegster. Hè? En ze wordt tegen met jaren toch een superieur. Ze steekt hier haast alle tijd in zijn het, steekt ze hier in de inrichting. Ze doet alles voor u. Ze heeft net een man, is dus net trouwd en besteedt alle tijd aan u. En wie is wat mij dat zei? Geen moe. Weet je meneer Midland? Hè? Maar dat gedrag van jou, dan ben je ook mogelijk wel een psychopaat. Maar jongens, dat gewelddadig gedrag. Wat? Hè? Maar dat gedrag, dan ben je ook verst in staat om je wonderen te verrichten. Binnen 6 weken. Zo'n jullie zal je wel even genezen kennen, zeker. Woest is dat is er bij je komst. Dat je op een of andere manier goed in had. Ze mag nou streng wezen, maar ze pikt dus tegen net uit. Nee! Nee. Net eigen! Vol eigen! Ze pikt in mijn klokkenspul! Die vrouw, die is als een liefhebbende mens. Dat mees is spieker uit. En ze naait in me. Bij hem zelfs bijsteren. Die vrouw, dat is de allerbeste vrouw die ik hier moet hebben. Toch, joh, dat ze, om het nog die, dat ze iedere keer alles vanuit uw innerlijke botten te helpt. Hoe dat het u zeer doet. Toch, joh, hier, dat ze dat om het nog doet. Zij wil niet leven dat wij hier zo gauw mogelijk door uitrennen. Die vrouw, dat is de beste vrouw. Die vrouw. Dat klote lief. Waarom dorst er aan het onhadden? Wij leven hier in een brood met het rug van de sterkste, joh, Max. En de knie, die herkent de wolf als die sterkste. En wij ben hier al je knieën, Max. Esther is een knie. Tini is een knie. Zelfs de dokter is een knie, Max. We kunnen me alleen maar mijn stutsies wat. Nou, ik ben geen knie, hè. Ik ben net een knie. Nee. Zit nog wat moeten dan? Jongen, je kent het toch sissen dat je met de rep in binnen. Je kent het toch gewoon sissen, ze haar op deze vraag jou een keer antwoord. Ja, maar dan zei ze dadelijk, hoe komt het nou Billy, dat is toch op deze vraag geen antwoord jou? Ja, ze zei het heel
pakst haar dat boek aan en dan zei ze dat ze om die in een strontzakje kent. Moest vooral wel. Dat is voort niet naar de echte gek. Shokhok! Shokhok! Wat nou? Shockhok. Shokhok! Shocktherapie. Shocktherapie, dat zijn de beste eigenschappen van een slierpil en de elektrische stoel. Maar als je dat de koud is. Hier. Zoek nog eens uit de boren. Hè? De boren die het al 3 keer ondergaan. Dan zeggen ze dat gewoon mensen in de bedden van werk kennen, maar zoek eens naar chef. Chef had al weer een strik keer in mijn handen gehad. En zoek eens wat bij het dier had. Hij is bang voor zijn eigen schaduwen. Dus, meneer Midland. Wat wil je dan maar, joh, grutte bek? Je hebt toch dat insprakenlul, die groepstherapie. Je kent het toch gewoon hoe stemmen? Stemmen, bij roer. Of de zuster zulke vragen stelde mij. Als je net met zo'n rare economie zie je mij. Je kent het toch gewoon dit te merken wat ze voor had. Dus de chef is bang, hè? Nou, ik heb zo oud als ik ben. Maar nooit zo'n steltje achterlijke krieskroon bij elkaar jongen. Maar goed, het is mij wel best. Deze jongen stiet toen zo'n 60 euro daar bij buiten. Het is mij wel dierbaar. Oh, het is jou wel dierbaar, hè? Nou, welkom bij de club. Voorzitter. Ja? Zolang dat ik je geen geweld gebruik, hè, of die zusters in de vlak te slaan, of die zuster pak, ben je dan veilig? Ja? Dus, zolang dat ik mezelf in de stokken hoor, zit ik hier goed. Ja? Mooi. Wat zetten de mensen in? Je zegt, waarom? Dat ik die zuster binnen een week finaal terug het lint. Hoe is het daar een beetje? Ja, ik weet je erom dat ik die zuster binnen een week finaal tot lint. Dat ze voor mijn groep, dat ze net met Piet bij het ziekje moet. Daar weet ik op. Nou, wat zetten we? Het zie je zijn. Hé Tini, je hebt hier op de strijd van Eo, hè? Maximiliano Midland zit de kampioen van de hoofdzusters. Dus wat zetten we? 4 euro. 5 Goene. goen. 10 goene. 10 goen. 4 groene. 4 goen. Dat begint er op de lied. Ik zie je. 10 goen. 20 groene. 20 goen ben ik. 24 groene! Hoera! 24 goen. Voorzitter. 100 gulden. 100 goen, pardon. 100 gulden. Zitten de nacht hier op de automatische piloot. En als haar de nacht te hut gaat, dan zetten ze hem wat stadiges aan. S'nachts kan ze maar eens doen wat ze willen. Heid, saai is het. Ze had hier geen echte tijd. Ik heb eens 3 mannen
in 1 uur voorbij gaan zien. En 1 uur in 3 dagen. Zo. Una paloma blanca, under the bird in the sky. Mooi, zuster, kan ik helpen? Nee, dankjewel. Zuster, maar ik doe de peer van die knieën en de pilsjes van die reer, denk ik de hele nacht aan. Maak ik de tandpasta voor jou? De kost van de patiënt niet om een kwartier van zo'n hier. Net jij. De tandpasta ziet achter het slot? Ja. Waarom? Wat? Daarom zullen ze in vredesnaam de tandpasta achter het slot bewaren. Oh, die regels. Al die regels? Ja. Ons zit elke keer hier te tosken poetsen wanneer het maar wil. Dat zou het best wezen. Als het komt in om jou fjouwer binnen, om zijn tossen te poetsen. En een andere maniak om jou 4. En weer een andere idioot om 4 uur. Zoet je toch zoals ze willen? Ja. Correct. Wat is dat, zuster? Chipsap. Aha! Morgen, zuster! Ik ben alvast lekker over de slag! Aha! Meneer Midland, je kan je net zo omskarrelen bloeien in die handdoek. Ik begrijp het al. Al die regels. Ik doe het nog even af. Had je dat maar letten? Ga je naar bed of klaar je om? Dat ken ik net, zuster. Hier had vannacht pinkeleer stijl. Stijl? Ja. Maar ja, wat zo'n jongens ik verwacht, hè? In een gesticht, waar ze hetzelfde tandpasta achter het slot bewaren. Ik neem aan dat ze de was moesten. Zuster Flint, wil je oren clean hellen van meneer Midland? En doch die bespottelijke handdoek aan. Ja, zuster! Meneer Midland, als je kleer binnen met het gepronk in die Abdonis verschiening, zoek je dan mijn zuster Flint maar in de wollen en je kleer aan willen loeken? Kom je onder in mij? Ha, hadden! Eerste omloop, 100 kronen. En Winnie de bal. En Essen de bal. Chef, zullen wij een mooi spultje hebben, chef? Het is een heel oud spultje en het dit, gooi de bal in het gat. Goeie opletten. Billy, kom nou eens even.
Eén maak komen, Willy. Tabora, doe. Willy, doe je eerst in. Ja? Doe. Doe is het God. Ja? Dit is God. Tabora, help ook in, ja? Had. Had het orkest het spul al. Jet, gooi de bal in het God. Eén maak komen, harder. Even opzetten. Ja? Had het ook eens eerst in. Chef, goed opletten, hè? Harder. Zit maar even op, harder. Hier is de bal. Gooi de bal in het gat. Tini, Essen, je bent het publiek. Onmoeilijk. Goeie opletten, chef. Goeie opletten. Het is een heel oud speeltje. Versterking nog. Gooi de bal in het gat. Doe maar harder. Doe het maar even voor. Harder. Gooi de bal in het gat. Doe maar harder. Jongens, je bent het onmoeilijk. Doe maar harder. Gooi de bal in het gat. Harder. Doe maar. Tini, 2. Jee. Nog meer. Harder. Derde keer. Chef, goeie op. Hoe stuurt net de vaai, chef? Hoe stuurt net de... Kom maar harder. Hoe stuurt net de vaai, chef? Hoe stuurt net de vaai? Ja? Mooi. Chef, nou. 2 handen besterken nog, chef. 2 handen op de bal, doe maar, chef. Daar is het dat. Jongens, moedig je bal hoor, hè? Kom maar op, chef. Gooi de bal in het gat. De rest besterken nog, chef. Doe maar, chef. Besterken nog, chef. Doe maar, chef! Wat net zoals je aan het praten, hij verstaat er geen wat van. Ik praat net als chef, ik praat in mezelf. Dat betekent dat het er beter van wordt. Dus toch er beter van? Ik net minder, zuster. Doe maar, chef. Gooi de bal in het gat, chef. Jongens, kom maar, chef. Doe maar, chef. Gooi de bal in het gat, chef. Doe maar, chef. Gooi de bal in het gat, chef. Besterking nog, chef. Gooi de bal in het gat, chef. Doe maar, Het wie december uit. Ik stie hier. Het wie nacht. Het stwarme. De door waait iepen. Daar stiet een dikke kerel in het dooriepen in. Met een lange rede jas, een witte but en een hege rede hoed. Ben hier nog stoute bensies, zei hij. Zo wel wat langer bloeien wollen, maar ben nog al hastig. Met nog naar een heel soort skunstjes daar om pakjes te brengen. En toen sprong de verpleegsters hem op de huid, joegen hem een spuitje en brachten hem naar boven toe. Daar hij hem vasthouden had, want op een dag zijn ballen eruit snijden, toen er op een wc zit in het waslokaal. Net één hier in de gaten. Want er op de grond voor. Die. Waarom ben mensen altijd zo ongeduldig? Hij hier alleen nog maar wachtje hoeft. Oors net.
Dag, zuster. Oh, zuster. Dokter, ik wil graag op tijd beginnen. Neem je net weer op. Oh, neem je dat weer op. Goed. Joet zou graag beginnen willen met meneer Midland. Ik dacht dat de dokter wat zissen zou. Is dat zo? Ja, hoe die muziek, dacht ik. Oh ja, dat zou ik haast vergeten. Meneer Midland die kwam bij mij met een klacht over de therapeutische muziek. Hij vond dat die muziek nogal zacht stond. En hij dacht dat gewoon van de oudere patiënten die dan maar min jaren konden. Daarom vregen dat die tenai misschien wat luider zet willen gewoon. Nou ja, toen zei ik zien meneer Midland dat we dat soort van klachten wel vaker horen, ik van orenpatiënten. En daarom leek het u misschien een goed idee om speciaal voor deze groep van patiënten een soort tweede duivenbloed hier. Hadden? Dan zou ik als voorzitter wel een pad van dat duivenblauw als mijn kantoor in rug kennen. Ja. Tabora? Zoek dan een hoen nemen kennen. Een hoen. Ken ik Jeske Bakmaatje, maar u snapt maar in arbeidstherapie. Een skateboard. Een skateboard? Ja, een skateboard. Ik vind het een heel goed idee. En ik stel de belangstelling van meneer Midland in de orenpatiënten enorm op prijs. Maar, gezien het sterk tekort aan personeel, ben ik bang dat wij net genoeg mensen hebben om toezicht te houden op een tweede dijkverblijf. We zullen het op zijn minst een week proberen kennen. Ja, en verder heen moet ik nog gaan over. Wie nou jouw idee of minus? Nee, dat was jouw idee, dokter. Dat was jouw idee. Dat dacht ik al wel. Verder hebben we het nog gaan over een patiëntenjong. Wat? Patiëntenjong. Else niet eens hoe zijn bijdrage herkennen. Ik doe ik mij. Ik als jongen. Ik stel mij beschikbaar van organisatie. Dan doe ik mij. Ik wobbel voor je teppen. Ja. Ik ben het mij nog eens, dokter, dat het wissend therapeutische waarde hebben kent. Maar je moet het mij eens wezen dat we dit keer net de keren besluiten kennen, maar eerst mij moeten nemen naar de stapjeerkomsten. Uiteraard, dat spreekt vanzelf. En verder moet ik graag mij willen dat besluitenis op de stapjeerkomst, dat de bezieter van meneer Midland, of hoe hij haar zelfs omschroeit, dat lekkere ding, Cindy Stork, nog even uit te stellen, om meneer Midland wat meer betrouwd is met de oordelingsregels. Meneer Midland die kwam bij mij met dat verzoek. Nou ja, en omdat meneer Midland hier toch al hartstikke een week is op deze afdeling, dacht ik, ja, ik dat maar ondertekenen. Oh, zo. Nou dan, goed. Dan zoek ik nou graag 40 keer willen mij Billy. Billy, ik zoek graag maar die willen en een vriendinnetje van die. Hij doet dat van kleine tijd, ik vertel was voor haar films. Billy? Billy? Billy, wat hast du mij maken? Op een snij. Ik weet het nog heel goed. Het weer de mooiste snij van mijn leven. Het moet er een beetje.
in de vierde zie je de Rijnbogen nog. Het was een prachtig mooi dag. Ik pakte mijn fiets en ik ging naar het daar. En toen ik op het berichtje kwam, zie ik haar huisel in de vierde. Ik moest graag naar het daar. En toen ik bij haar huis aankwam, zette ik de fiets in haar. Ik sprong over het hekje. En ik moest terug een prachtige blommentuin. En toen ik bij de voordeur aankwam, drukte ik op het bellen. En toen zie je hier een dier. Stond de prachtigste vrouw van de hele wereld. In die mooie blauwe jurk. En haar mooie blauwe eigen. En dat mooie blauwe, dat blonde hier, dat glinsterde in de zinnen. En toen ik ga vragen, Cecilia, was mij mee trouwen? Toen haakte ze me uit. Waarom heeft toch die mem er nooit iets over verteld, Billy? Je niet een wut. Die mem is mooi met Billy. Zie je die helpen kennen? Wie dat toen in diezelfde tijd dus toen die voor de eerste keer diezelfde kort waar moest? Kut! Zuster. Als Billy daar nou net door hebben wil, waarom dwingen je hem dan? Discussiëren maakt je deel uit van een therapie. Liek op het hele tijdprogramma deel uitmaken van de therapie. De sport, de muziek en discussiëren hebben alle keer een therapeutische waarde. En als de patiënt op hokker manier dan ik zijn medicatie weigert, dan is het meestal een gebrek van eigen ziekte in shock. En je zou dus net willen dat Billy zijn eigen genezingsproces in de wijs ziet. Dus, Billy. Zuster, ik heb nagedacht, hè, hoe werkt het de vorige keer al hier? Hoe dat je ziet je moet, wat je gevoel je duidelijk maakt je wil. Gevoel kan een signaal zijn dat bepaalde langsten miskend worden. En als bepaalde behoeftes net bevredigd worden, dat je dan in een probleem komen kennen. Dat is heel goed. Dank. Nou ben er bepaalde gevoelens. Ik graag eens even met jou voor hebben. Prima, in jouw gang. Graag. Joet beginnen de wereldkampioenschap voetbal. En nou weet ik dat het hier op de afdeling gebruikelijk is dat er alleen op jongenstijd naar de televisie gezien wordt. En nu wil ik graag inbrengen dat we het schema zo aanpassen dat wij 's middags naar de wedstrijden zijn kennen. Dat is mijn gevoel, zuster. Je vreet je uw tegen zorgvuldig in mijn cassette-dijprogramma te verrooien? Beetje therapeutische afwisseling zou ik krijgen, dacht ik. Dat is net altijd weer. Want een vers programma jouwt een bepaalde structuur om mensen die in de war binnen. Het heeft heel veel patiënten een protte moeite kosten om aan het dijprogramma te wennen. En als we dat samen verrooien zou dat besluiten kennen dat die mensen weer in de waarheid kennen. Dan zullen we dus aan het eind van de wedstrijd het schema weer aanpassen kennen, dacht ik. Dat zou betekenen dat die mensen 2 keer aan een nijdijprogramma wennen moeten. Dokter, het lijkt me net verantwoorden, zijn er mensen die je als sappelen langer binnen als meneer Midland. Wij zullen er stemmen kennen. Dat lijkt mij de correcte procedure. Goed idee, dokter. Goed, laten we erop stemmen. Mensen, waar voor het verhoring van dit programma is, steekt no de hand op. Jongens, denk je er dan, hè? Hé, wat is dit hier voor soortje? Ik heb er nooit een wedstrijd mist. In gevangenheid, bij bronnen en boeien, bij zingen naar de wedstrijden. Hé joh, spot niet de bek in, man. Steek hem heen die aan. Er ben je mensen die weten wel wat de uitslag is.
het je van soortje? Meneer Midland, ik tel maar 3 stemmen. En dat is net genoeg om het dijkprogramma te verrooien. Meesten, dit een allemaal zakje. En vierders, zoek dan graag nog maaidielen op. Dat besletten is op de stadgeerkomst, maar het eeg op de schadelijke gevolgen van de zoens, troch het sterk tanom roken op de ouddieren, de sigaret te nij net meer vrij kort werken, maar troch mij persoonlijk uitdeeld worden. Hier hoe het doet maar bij litten. Vorige keer weer weer verder. Was er ergens oorspultje op Helly Tini? Een spultje. Waarop? Waar ben je nou net begonnen? Zet het spul in je tel. Net van. Tini, alsjeblieft, hou daarmee op. Zijs! Dat is niet een seis. Zijs! Alsjeblieft op. Wat zijt een dek? Als je draaien jongens, joh. Jongen. Max heeft een secret van mij. Hey, doe het net. Zijs! Dat is het bij. Hey, Max. Er binnen je meisje al 4 weer op oude Erik. En die zal ik nog wel langer bloeien als toch al lang met fut bent. En had die wereldkampioenschappen ik al even bij binnen. Max, de begreep net dat wij... Jongen, ik begreep duivel. Ik begreep Hadden net. En Tini. En Tabora. Dat begreep ze net, hè, Billy? Moe, is het vreed? Dat is precies 6 dagen geleden, hè? Dat Maxje binnenkomen is. En dat hij, ik citeer, die lekkere hoofdzuster vindt altijd leeft jij zoen. Neem je maar een strot uit. Stelt je castreerde toverbal naar je binnen. Ik heb het door. Ik heb tv en ik heb televisie. Dat toch? Daar komt hij net uit, Max. Oh nee? Dan heb je toch 40 manieren om daar uit te komen. Oh. Neem dan, zie je? Ik pak die marinare kutkop beet. Maar die kutkop vanuit die is nodig. Die door, die zit hartstikke dicht, die zit heel morfeest op slot. Oh ja? Ja, Hoe dit zit stromen. Ja. Die grafische kapsluiten. Hoe Nog niet de zit? hele gebouw in de fik. Hoe niet op zissen, dat ik dat wargen naar die krijg? Nou? Nee, wel, Max. Oh nee? Weet je dat ik dat wargen hier krijg? Kiet of dubbel. Kiet of dubbel. Kiet of dubbel dat ik dat wargen hier beschoor. Esther, geef mij. Ja. Kiet of dubbel, Tini. Onderkant, Billy. Nee, Max. Steeds niet lach, Billy.
Bruks die zuurstof onderkant. Nee. Tabora, man. En vooral in veiligheid. Kiet af dubbel. Dat ik dat werk even last hoor. Jouw stop! Dit is een mietje, hè? En de spieren los, meidje. Jou maar op! Hij jouw stop, jongens! Dit is een mietje! Jou maar op, ja! Dit is een mietje! Stop! Hij is een mietje, jongens! Hij houdt het op! Jouw stop, hè? Ik had hem iets bezocht. Verdomme. Hoi, ben je weer alle keer gek? Ja, wij zijn allemaal gek. Meneer Midland, buszieten. Meneer Midland. Cindy! Max! Willen jullie de buszieten voorstellen? Meisje, dit is uw naam. Nee, meisje, dit is Cindy's taak. Mijn naam is Hadder en ik heet jou hier hartelijk welkom. Ik ben voorzitter. Had ik sigaretten bij? Denk erop! Dit is een boom. Hi, ik ben Tini. Hoi, Tini. En deze heren, dit is Billy. Billy is dus klassieke pianist. Hallo, Billy. Pianist? Nou, ik had in jullie mijn ding, hè? Ja. Ze is Max. Moest zo eens rieden wat trouwd is. Nou, waar? Sandra. Sandra? Maar waar? Mijn Dennis. Dennis? Die Dennis, hè? Die zo kennen met hem. Dat is een vent. Die komt op feestjes altijd met wat onnozels aan zetten. Met een witte rat. Of een ratels. Grunt om al je verzels in deze fjouwe sterrentent. Just hè, just hier is een speciaal voor u wat nice. Moest u eens gevoel uit je in getal, snapst? Nou, ik viel wat en dat zis ik er net, maar dan zis ik het getal. Zo, ik viel die
Maar nou zit ik net... Cindy? Nee, dan zit ik 1900 miljoen 200.365.24 ontelbaar optellen aantrekken. Klote dief, zegt je. Leffert 88. Dan best al altijd lekker kijken. Ja, maar daarom zit ik hierin. Is het hier nou wat u te houden maakt? Oh, wat jongen, het is je zaak. Weet je wat? Daar hebben we een disco. En daar is de sauna. En daar is de snackbar. En daar zit de voorzitter van de klikclub. Hij schroeit alles op, hè. Wat maar in je praat hebt en waar net. Wat zijn pilnom hebt en waar net. En zelfs waar alles bezocht hebt, zijn polsen terug te snijden. Nou, en voor al min wie te dreven, nacht en dag, de hoofdzuster. Dus ik vermijd ze meer wel. Ik mis die Cindy. Ik mis die, Max. Ik mag je net zo vaak bij je komen. Hoe 14 dagen pas weg. Ze is dan op hoe let? Hoe let? 14 dagen. 12 uur. Steunt er mee, hè? Nee, dat snoert een beetje. Sneuternacht, 12 uur. Hè? Ja, we horen hier een feestje. Dat is gek. Nee, feestje. Ik keep je de nachtpartier op. Ik ga de kaai. Ik liet tijd 3. De worst. Ja. Cindy. Heb ik daar meer sliepzeel als jij litten? Nee. Moest mij komen. Hij is hier om het hoekje. Exclusief voor die, Max in bed. Onder de zitten oorski nemen. Jeetje, Mina, ik ben je krek! Ik weet het al, rustig maar, Cindy. Oordelingsregels. Nee, dus wat, ik regel alles. Ze is dode jonkjes bij de dag, ja? Dag, jongens. Dag Cindy. Dag, Billy. Dag, Max. Zeg je! Hé, Max. Dat bijst toch net echt van door, hoor? Wat, Billy? Nou, dat feestje hier. Waarom net? Natuurlijk, jongen. Wij bouwen hier het grootste feest wat ooit in een gesticht houden is, hè? Met drank, muziek, cocktails, Cindy. Wist wat? Doe Iepers het bal bij Cindy. Afpraat. Ja, maar ik ken helemaal net een moesje. Maar daar is toch niet vreugde voor? Maximiliano Midland leert hij dat Futtendaals. Wij beginnen Futtendaals met de eerste les. Ik ben Cindy. Ze vindt hij leuk, dus vertrouw op die zelfs. Pak haar beet. Pak haar beet! Jongens, ze is net besmettelijk. Jelle is het. Nou, en weet nou wat ze hier lekker vindt, die Cindy? Weet je wat ze hier lekker vindt? We gaan een feestje. Weet je, kan dat? De hokkerklatzek zei hier dat wij een feestje gaan. Maar je bent net uitnodigen. Hij bent net uitnodigen. Nee, je bent net uitnodigen. Waar zei dat? Ik. En waarom doen wij dat nu uitnodigen? Omdat Jim mij kilometers de straat uithing je. Op dit sluit binnen wereldkampioenschap voetbal aan de gang. En omdat Jim te schieterig weer voor zijn klote mokkel in uniform, ken ik dit nou net naar Jen. Daarom. Maar hij is beheerd in je, Max. Go, S. Go heeft die bergdingen. En Billy. Maar de rest, die wie op de schieterig om ik maar één pink in de lucht te steken.
Nou een keer stemmen. Voorzitter. Steert er iets in de reglementen wat dus in de wijs staat om nog eens te stemmen naar het Sjenheid voetbal? Net dat ik weet. Nou, wat let dus? Groepsverteer, kom op. Kom erin bij, SLP. Jongens, waarvoor is om... Wat had dit te betekenen? Wij zitten midden in de vergadering van de patiënten hier. Uitskreund door de heer Hadden. Is dat zo? Correct. Maar ik ook bedoel, Om nog eens te stemmen over het Sjenheid voetbal. ik meen ook dat we daar in onze vorige geerkomst al een besluit uitnamen hier. Ja, maar jong is er weer een wedstrijd. Ja, en daarom moeten we nog eens een keer stemmen over het Sjenheid voetbal. Zo nog een keer stemmen over het zoetje. Ja, en dan weet ik bij Ian wat mijn vrienden minnen. Goed. Laten we nog een keer stemmen. Goed, mensen. Waarvoor het verhoren is van het tijdprogramma, steekt nood de hand. Jongens, denk je er dan, hè? Nou, dat ligt me net zo moeilijk, hè, zuster? Meneer Midland, ik tel maar 6 stemmen. Ze telt maar zijn stemmen. Nou, ik heb mensen in Rusland die met minder president willen worden, zuster. Om het tijdprogramma te wijzigen, ga je zo'n stem nodig. Dus mensen, dit de hand maar 6. Ja, maar zuster, je hoorde toch net zeggen dat je die stemmen ik mij tellen. Die vinden het iets bij mij goed, hè? Daarvoor verschillen wij daar van mening misschien. Maar die mensen ben correct lieke goed als jou, ik ben winnaar van de oordeling. Dus ik heb dan maar 1 stem nodig. Mensen, Jongens, waar van Jimmer wil Sjen naar de wereldkampioenschap voetbal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jongen, 10, 11. Meneer Midland, let die meisje maar rest. Je hebt je tweede stemming aan. De stemming is voorbij. Ja, maar... Max, hoe stuurt net de vaai? Max, hoe stuurt net de vaai? Alles wat nou belangrijk is het Sjen naar de wereldkampioenschap voetbal, chef. Alles wat nou belangrijk is, hou hem heeg, wereldkampioenschap voetbal, chef. Hou hem heeg, chef. Hou hem heeg, chef. Chef. Max, joch, let me gebeuren. Max! Zuster! Chef met de handmeester! Wij zullen stemmen! Chef het stemt, zuster! Chef het stemt! Meneer Midland, je hebt je tweede stemming aan. De stemming is voorbij en willen je er nooit toe ophouden? Ja, maar chef het stemt, zuster! Wij zullen stemmen, de televisie gedaan nou! Zuster! Chef het stemt! Wereldkampioenschap voetbal. Nederland in Duitsland. Nederland moet winnen om terug te keren. De scheidsrechter komt het veld op. Hij fluit het voor de houtraam. Neeskens en Cruijff nemen de houtraam. Ze spelen de bal terug naar Verhagen. Verhagen spelen de bal breed naar Rus. En wie stiert er? Rensenbrink. Rensenbrink aan de bal. Rensenbrink die speelt de bal heel heeg naar de linkerkant. En aan de linkerkant is dit Verhagen. Verhagen maar niet naar de achterlijn. Verhagen neemt de bal aan. Hij houdt het voor. Heel heeg. En wie stiert er? Cruijff. Cruijff die komt. Cruijff die komt in de goal. Cruijff die komt en het is. En het is een goal!
ellendig het klinkt, je kent er je fut roepen. Wij vielen ons er veilig in. Dat is iets wat Max net begrijpen kan. Dat wij ons veilig vielen willen. Max beziekt ons de hele tijd uit de mist wij te lopen. Us voor het licht komen te liggen. Maar dan binnen wij te makkelijk te pakken. Juist om die koude muziek is. Tekst ik de bek dan een keer hoe die willen kloeien. Hier. Die maar een stukje van mij. Dankjewel. Nog eens. Dankjewel. Je hebt toch wat rustig, chef. Maar als het oefening wordt, chef, dan... Ik heb de hele nacht op tijd, chef. Oh. Ik laat je er uit, chef. Ik laat je er net uit, maar... Ik kom er nou niet achter, dat was toch al die hier dingen gast. De precies is natuurlijk niet kans houden wachten. Totdat ze hier allemaal de pakken in mijn kast. Ik door net. Het is makkelijker als stinkst. Ik ben net sterk genoeg. Sterk genoeg, zei ze. Ik maak ze niet sterk voor, chef. Dat is toch dat waar ik de wol uit trekken kerst. Nee, ik ben net sterk genoeg. Chef, ik weet je, chef. Dat is toch dat waar ik eruit trekken kerst, chef. Ze beziek je als niet een lidsman te krijgen. Dat ik. Ze? Waar? De organisatie. Ze beziek je als niet een lidsman te krijgen. Ze kan die hier net omrennen laten. Of de zoals die van harden wijzen moeten. Ik begreep die net, chef. Waar heeft het te worden? Els niet krijgen ze hier lidsman. En dan pakken ze die op een manier waar ze net zien aankijkt. En dan zetten ze een elektrische installatie op die. En als ze merken dat je sterk genoeg bent, dan zetten ze die gore apparatuur daar. En dan gaan ze daar maar terug. En dan gaan ze daar maar terug. Chef. En dan gaan ze daar maar terug. Kalm, chef. Kalm, chef. Kalm. Kalm. Maak eens Els niet wekken. Alles is veilig, chef. Alles is veilig. Kalm maar, chef. Is hij niet wie sterk, niet die wat er woe, liek als die. De laatste keer dat ik hem zie, wie er blind van de drank. Hij had heel wat flessen aan de mulen zet, maar hij zoop de flessen net leeg. De flessen zoogden hem leeg. Ander op een dag hield al in mekaar skronkelen.
Zelfs zijn eigen hoen kon net meer. Stil eens. Ik ken wat. Gwazen. Wilde gwazen. Trekken uit Zuiden. Dat is een teken, chef, dat het petit winter wordt. Treien, gwazen, vliegen oer. Hier vlieg oer de eerst. Hier vlieg over de west. Hier vlieg over het koekoeksnest. Uit is uit. Fut is fut. Hier vlieg om del. En pikt hij uit. Uit? Het rare dingen zijn, hè? Als er rare dingen zijn, chef. Ja. Ja. Max. Max. Die is al een stuk sterker, chef. Dang, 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 ding on the blue moon. You saw me standing alone, without a dream in my heart, without a love in my heart. Dang, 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 ding on the blue moon. You knew just what I was there for. Jongens, dit wordt het hichtepunt van het patiëntenjong, hè? Tenminste, als je erin slaagt om op tussen de zusterpost en de sliepsaling te komen, hè? Als je er net slaagt, staan we compleet voor gek. Dat vind je misschien leuk, maar ik dus net. Dus jongens, we doen alles nog één keer in zijn hiel, in de juiste volgorde, mijn de juiste pasjes. En Billy, denk erom, er zitten haast allemaal dokters en zusters in de cel en die screwen alles op. Ja, dus we doen alles nog even één keer in zijn hiel. Shit! Ja, dat wordt dubbel shit als het net slaagt, dus lijkt ze er een beetje bij, ja? Jongens, nog één keer in zijn hiel. Hartstikke sigaret van je, Max. Nee, er zit minder in de repetitie en zo straks, ja? Jongens, ik zet de muziek weer aan, ja? Dokter, ik jou de verantwoordelijkheid erom. De patiënt die jongen net erop. Waarom net? Nou, ze doen hun best, ja, maar Henk Rutter hoeven rond te nog. Een grotere ronde. Ja. De sportzaal in Ergens is vrij. Ken je hem zijn? Daar hebben wij nooit terugte. Ja. Jongens, wij gaan naar de sportzaal en hebben iets meer rond, oké? Maar je moet nog graag even praten. Ik zit midden in de repetitie, dokter. Ja, dat is goed. Dan neemt het van me. We gaan naar de sportzaal. Denk om de juiste muziek, de juiste pasjes en alles in de goede volgorde, hè? Jongens, volg je harder maar, harder
naar de sportschool. En tegen alsjeblieft toch iets om 10, hè? De juiste pasjes, hè? Barbora, hadden neemt het toe. Ja, naar de sportschool. Willy, naar de sportschool. Hadden neemt het van u. Jongens, bij de juiste muziek, in een goede volgorde en de juiste pasjes, hè? 4, 2, draaien, parop. 4, 2, draaien, parop. 4, 2, draaien, parop. Hoe gaat het? Dokter, de zuster. De zuster, ja, wat is er mooi? De zuster is net eerlijk. Nou, met Joos Jerre. De zuster is de beste verpleegkundige die we hier hebben. Dokter, de zuster is gemeen. Had je begrepen wat ik bedoel? Nou moet de jongens even goed naar mij luisteren, meneer Midland. Ik heb jou de aanrome weken eens even goed observeerd. En nevens mij is er helemaal niks mis met jou. Ik denk dat jou simuleren. Ik denk dat jou eens alle wat beziekje wiesten maakt. Dat denk ik. Wat wil je dan dat toch? Nog zo dan? Ben je wel een gek? Of mocht ik niet beroemd worden of zo wat? Jij gaat er wel bij! Cesar is, meneer Midland. Zijn groepspeteer. Zijn groepsstemming zou dat juster doen. Wat video daar nog van? Zoek hier informatie kennen. Hoe is nou het vrede? Ja. Ken je mij onder het adres helpen van dit lekkere poesje? Heeft het hier wel net zin, hè? Ja. Deze jongen zit je nog 27 de hele dag vast en daarna is hij er weer boet. Denk dat. Ja, dat denk ik. Dat is misschien zijn in de gevangenis, meneer Midland. Maar door zit je net in de gevangenis. Oh nee? Dat ben ik dan wel. Bij u? Ja. Ja, maar... Vergeet net dat je opgenomen bent op basis van een machtiging. Een ruchterlijke machtiging. En dat betekent dat wij die je krekselang horen kennen, als dat wij dat willen. Ja. Hallo? De bekeerde dan misschien geestelijk niks, maar hij is worstziek. Hij is gevaarlijk. Gevaarlijk? Vind je dat? Ja. Absoluut. Hij is aan wel geen psychopaat, maar hij vormt wel een steurend element in de groep. Dat is wel duidelijk. Hij zou werkelijk een bedreiging voor me kennen. Wij moeten natuurlijk ik net vergeten dat er hem hier maar gewelddadig gedrag oerplaatsen litten hebben. Ja, bewustelijke weldieren. En zijn agressieve gedrag onder de groepspeteren jouwt dus alle keer een indicatie wat dus in de toekomst mij te wachten staat. Wat zit het van? Ik denk dat we dingen hebben wat we kunnen. Ik denk dat we maar het beste wij weer omsturen kennen naar de gevangenis. Ja, dat
zou het wel kennen, ja. Maar, dan schouwen we het probleem alleen maar op naar oorendokter. En dat is iets wat ik net graag doe. Ik houd hem volle leven hier. Ik denk dat wij hem helpen kunnen. En bij aansluiten hebben wij weten, man, misschien wel hier in de tijd. Meesken die het voor het groepspeteer. Kunnen we beginnen? Joet wil graag beginnen met meneer Midland. Zo graag van je morgen weten willen. Dat ik die me nooit verteld hebben. Dat de dokter en de zuster mij krijgt ze lang vast horen keren als zij dat willen. Dat zou ik graag weten willen, zuster. Waar wil je een antwoord op, Jan? Antwoord op Jan? Waarom? Hecht het door je? Hè? En door iets met mijn gong maar keer. Mij de zuster toch het lied te jaaien. Ik weet helemaal niet van de zuster trot leent jaaien. Ik hoor een liegen. Zonder mij te waskomen, hè? Dat de zuster en de dokter mij krijgt zo lang vast horen kennen als die. Dan moest er eens naar mijn hartje, jongen. He? Ik zit hier heel dan net maar een ruchtelijke machtiging. Ik kan zat de deur erin als ik dat wil. Ik ben zo vrij als wat, ik ben je vrijwillig. Ik kan zo de deur erin als ik dat wil. Ik ben zo vrij als wat. Ik zit je vrijwillig. Hij lult u te nek, is net zuster? Nee, het is bier. Er zit hier maar een peer mijn ruchtelijke machtiging. Tabora, chef en een Pegronissen. En ze is toch hier vrijwillig? Ja. Tini? Ja? Ja. Willy Doe is toch wel een machtiging of net? Nee, Max. Je hoort mij voor de gek, hè? Willy, wat doet zo'n jong kerel als die nog iets op de klotenhal? Dan moest dat buiten wezen. Lipje, kniertje, van versieren. Je malle geer trouwens. Wiekenlang zit je in de kankering dat het je net uit te houden is. En dat je die zuster net laaien maaien. Wilt je hem zijn door erin kennen? Maar ze leidt je dein, hè, Max? Waarom heb je het mij nooit verteld? Wat? Dat ze mij je krijgt zo lang vast horen kennen. Want ik crepeer! Ik denk dat het net bij je opkomt. Wacht, vent! Ik ben bij de poort om toch een steltje achterlijke idioten. Hé? En je blikt met mijn gong maar keer. Steltje kloten de wielen dat je binnen. Je besteedt weer van mij. Ik wil je er niet meer bij hebben. Zuster, je zit modelgek. Max Midland. Is er een die je wat op zissen vond? Tabora? Ik zou wel eens weten willen waarom de sleepsale in het weekend op slot is. En hoe zit het aan je sigaret? Hoi,
wanneer de scheepsel in het weekend open is, Elsenien de hele dag op bed lezen. Nou en, wat zoekt dat? Mooi, waar zit mijn sigaret nou? Geen zitten, Esser. Het gaat nou even net om die sigaretten, lul. Normale mensen sliepen in het weekend toch ik uit? Tabora, wij hebben het hier al eens vaker gehad. De hele tijd werken is gepraktiseerd. Versterkt het bevolkingsinstrument. Dit is de tijd dat je met oorlog weer te hebben kent. Ik wil die sigaret! Hadden, jouw Esser een sigaret. Ik hou dat maar hier. Koren, lieren, dat is best. Hier haast een sigaret. Ik wil die sigaret! Nee, ik wil die sigaret! Nee, ik wil mijn sigaret! Zuster! Laat jouw jongen terug om u alleen maar sigaret die aan als jong tot wollen! Zuster! Ik vreeg jou wat! En ik jou antwoord, als je op het dimmen binnen. Ben je op kool? Ja! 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 Zoals je al wil weten, had meneer Midland van deze afdeling een grutte kokhal maken. Hij heeft al je sigaretten van je boom. En dan nog maar het zwaaien voor het geld van je boom had. Ternij, maar er net mee kaart spelen worden. En de sigaretten worden helemaal op rantsoen gezet. Hoe moet wij uw ziel dan weer waarom binnen? Nou, hoe moet wij uw ziel dan weer waarom binnen? Dat kun je net weer waarom winnen, dan hing je hem je maar onder regels houden met. Oh, mees! Waar bij een grote regels! Chef. Ergens in Luza. Hoe is dat bang te wijzen, heer chef? Mijn kop is toch vierste hut verharden om mijn zeer aan te kennen.
Wel bloemen leidje, chef, hè? Altijd bloemen leidje. Ik had het even net meer leuk in, chef. Juist trok in mijn leidje. Hij had een meisje liek weg. Nee, chef. Wij gaan het mooi even zelf, hè, chef. Wat je de sterkste binnen. Chef. Wat doen wij eigenlijk? Wat moeten wij hier in dit klothal? Daarom geven we het gewoon vlot. Ja, vlot. Doe en ik together. Samen dan banjeren we al die dwarpen terug. En Els niet in die shut is nice, chef. Maar wij in het terug. En we stoppen je voor niemand, chef. Maar voor niemand. Behalve als ze geen uniform hebben. En als ze mooi voorkomen, chef. Dan stop je me. Dan stop je me, chef. Ja. Als ze mooi voorkomen, dan stop je me. Wat is hier zo grappig? Ik denk dat jou daarom leidt seizoen, zuster. Lijkt die blinddoek, hè, maar een sigaretje slaat je aan. Sigaretje. Net bang bij je chef, ja? Ik ga wel eerst. Kom maar jongen, verder meneer Midland. Nou, joh, dokter. Hier maar zitten. Kopje koffie, zusters. Zoek naar de aanslaan. Ken er wat vochtig wezen, hè, zuster? Stuur me naar de hoofdzuster. Misschien doet er nog een plantje uit. Wat is dat? Gelei. Gelei. Jit bij smaak. Het is gelei crème. Dat is voor... Dat bevordert de behandeling. Crème. Crème, dokter. Maak het me al wat jonger, hè, dokters? Van crème. Kalm bloeien, je verneemt er haast niet van. Vertrouw op jou, dokter. Je krijgt dadelijk nog even een bitje in de mullen. Wat is voor dat? Ons bieten jou je op tongen. Chef, als bang bent, jongen, chef. Net razen. Jongen. Friesbloed, jongen. Kom ouders, bloes en sieren. Het moesje droge sieren. Oh, veel op mijn jongen, dus op van dieren. Het is de land voor ons. Ben je Jozef wie je zuster?
Goed, Billy. Je maar lekker ontspant lezen. Handen op de buik. Adem weer in. En uit. In. Draaien. Fjouwen. En uit. Draaien. Fjouwen. In. En uit. In. Draaien. Fjouwen. En uit. Draaien. Fjouwen. In. En uit. Hé, Max! Max! Lul! Haha! Moet je daar zitten, Jim, de complete gekke brigade. Meestal, hier is hij weer, je eigen psychiater Maxi 1000 wat meer middelen. Ik ben er weer, zuster. Blieft dat toch wel best, Max? Dank je, Monique. Zoest ik net even lezen, keer, Max? Oh, ik ben in topconditie. Goed, meisje, ik voel het hier goed bij dit. Hoe gaat het met hem, Max? Boerbest, Billy, boerbest. Niet zo goed als een dagelijks ladingsstroom van 1000 watt rooikorpers. Ik ben opladen als een flipperkast. Het is de beste mogelijke biestek. Die begint spontaan te flikkeren als de kriesbeer in Nisco. Max. Wij hebben geerkomst aan de hand en wij hebben sletten. Dat is hoe je wij moest. Laat ze maar horen. Je wij? Ja, als het zuster wordt, hè, stek ik mijn matras in de fik, komt de brommerwacht, dochter doorheen en ik kan stoom smeren. Jongens, Zag hier me dan toch. ben je mijn feestje vergeten? Maximiliano, die gaat hier door het wijsommer afschiedsfeest. Gaat dat nog terug dan? Natuurlijk, Billy. Natuurlijk gaat dat toch met drank, muziek, cocktails. Cindy, tijd voor een doensles, Billy. Tijd voor een doensles. En hier, 2, 3, 4 en draai Billy. Achtergrond, 15, 0, 1, 2 en draai Billy. 1, 2, 3, 28, 31 en draai Billy. 1, 2, 3, 4, 5, 6 en draai. En zuster draai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zo Billy, zo doe je dat. Nacht, meisje. Oud man.
Ja, Cindy. Maar Max. Ja. Hoe is het net vergeten? Er is een rekening op mij, hè? Ja, vannacht. Vannacht om 12 uur. Ja, Cindy, luister even. Alles is goed, maar kom maar de auto, hè? Kom maar de auto. Ja, ik ga de kaai. De kaai. Ik raast net, doorraast. Luister nou even, Cindy. Vannacht om 12 uur en kom maar de auto, hè? Ja. Ja, Cindy. Chef, ik heb je nog, ik wil je wijden. Kist mij? Ik doe het net. Het is makkelijker als stinkt, chef. Misschien voor die wel. Du bist sterker nog. Nee, chef. Toch best volle sterker, maar ik heb meer geld als die. En daarom heb ik de kaai. Cindy komt met een auto. Kist mij? Ja. Come on, everybody, clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist, and it goes like this. Come on, let's twist again. Like we did last summer. Yeah, let's twist again. Like we did last year. Do you remember when we found it? Yeah, let's twist again. Twist the time is here. Jij is uw eigen psychiater, Maxi Piano Midland. Wij zien superverpleegster Cindy Star. En Cindy, wat stiert er jongen voor de mensen op het tijdprogramma? Cocktails. De bar is open. Put on the music. Who's that sign up there? Is it a bird? No. Is it a plane? No. Is it the twister? Twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year. Do you remember when we threw it out? Come on, let's twist again. Twist the time is here. You're running round and down we go again. Oh baby, make me know you love me so. Come on. Deze mensen die voor je medicinen. Eigen psychiater Maximiliano Midland neemt afskiën. Hij moet weer naar zijn volgende praktiek. Maar zijn vreun zullen meer verzetten. Jongens, tijd voor het groepspartij. Max, wat is het nou? Ik je voort hadden. Kist mij? Wij zullen die missen, Max. Wij zullen die missen. Bedankt, hadden. Ik in mijn kwad, Nick. Maar ik moet er de vader door. Mijn papieren. En dan mijn vrouw Belly. En ze
Help mij maar op. Liefstad Max. Ja, Haber. Maat, Tini. joh. Dank, Tini. Dank je, maat. 52 plaatsjes. 52 verschillende horentjes. Mooi woord, hè? Niet, Billy. Dank, kom uit! Een bom om de hele klote verrotten hier mee op te blazen. Zeker weten. Bedankt, Tabora. Hij is nog net hier onderal. Pas volgens de even al de kleren is. Max, zo is mijn dag. Essel, jongen. Oh, dat driftkom. Hier. Voor jij een vast sigaretje. Bedankt, Essel. Ik zal die missen, Max. Waarom is dat mij? Toch stak dat ik net hoor. Nou, kom op dan, wat let hij? Ik ben nog net zo vier. Is dat, Billy? Als ik ergens in het zuiden ben, dan keep ik een aanzichtkaart, misschien een adres erop, en als dat zo voor je best, dan wist je te vinden, oké? En die zin heeft mij? Ja, als het ook komt, is Cindy direct, Billy. En zul je me trouwen dan? Nee, wij trouwen net. Hoe zo? Oh, Sama. Nee, waarom, Billy? Het is nou toch al te laat. Dan moest hij maar gaan naar bed. Nou, oké, een vluchtbeurtje dan. Nou net? Net. Nou net? Wanneer dan wel? Nou, had ik een weekend vrij of? Oh, dan heeft het nou net op tijd. Nee, er ben nog geen saffelen ding is er eerst wel must. En kom nou net aan mij van, daar ben ik nog net onta. Moest mij doen. Cindy, mij die voorstellen. Onder de minner, de Casanova onder de... Hé, die ben je, jongens, de Casanova onder de Casanova's. Jongens, Cindy, wees even hier leren voor Billy, hè. Doe het voor mij, Cindy, hè. Jongens, ik weet niet erom dat deze jongen hier, dit vrouwtje tot grote hichtepunten brengt. Billy, is mij? Oh, Billy. Hey, wacht even. Ik wil hier even als voorzitter van de patiënten hier, wil ik hier even een officieel tintje, jongen Jan. We willen het bruidspaar zitten, jij. Waar is de tune van Billy Berger? Max Billy. Max, goed. Waar is de tune van Cindy Stark? Ik. Goed. Iets een kat op de brok daar. Ja. Billy Berger, Nimsto, Cindy Stark, daarin wettige oren Helte. Onder reglement de tasten. Ja. Cindy Stark, Nimsto, die man, en zegt hij altijd lief hebben, Billy Berger, tot de wacht wisselen we. Ja. Ja. Heer, wil je deze beide mensen in je koninkrijk opnemen? En wil je de door van de rest van ons op een kier zetten? Want dit koelwalders is laatste uitspatting wezen. Hoe worden wij grif in een boor aanzet? En worden we plat spuiten met Valium, Librium en Prozac.
wensjes, keer dan hinnen en zondig je. Kom in! Come on, everybody! Clap your hands! Oh, you're looking good! I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist and it goes like this. Come on, let's twist again. Like we did last summer. Yeah, let's twist again. Like we did last year. Do you remember when things were like? Yeah, let's twist again. Mr. Time is here. Round and round and up and down we go again. Oh, baby, make me know you love me so. Let's twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again. Waar is Billy? Kan iemand mij vertellen waar Billy is? Waar is Billy? Billy! Billy! Waar komt stoom bij? Ik ben vandaag mijn Cindy trouwd. Skammen stoom die net? Nee, ik ben voor. Ik trek hier om mijn hoer. Ze is niet hoer. Ze is heel leer. En zacht. Hoe moet ik dit aan die man vertellen, Billy? No, yo, net nog niet meer vertellen, hè? Nee, dat hoeft niet. Maar het zou wel een beetje raar wezen als ik het net niet, hè? Nou, maar joh, moet net nog niet meer vertellen, hè? Nee, dat gewoon. Dat is jij dat bedenken kennen. Maar ik heb helemaal niet meer stilstaan. Wat is de dienst? Maar ik haat het niet. Zij had het niet. Zij had het niet. Oh, zij gaat die erin lokken. Zij had het niet. Ze lagen bij u. Oh, zij heeft het alle keer betaald. Waar had het organiseren, Billy? Waar had dit betaald, Billy? Maar je moet het net nog eens meer vertellen, hè? Nee, net nog eens meer vertellen. Nee. Billy, kom eruit. Billy, ik zal het je maar al in de uitlezen. Draai je om en kom eruit. Billy, kom eruit. En je rom je al die rotzooi op. Billy! Zuster Flint, assistentje, zuster Flint. Billy! Nou, komt er nog wat van? Ja, zuster Emma? Dat moet ik. Kom je jongen mij. Billy! Max, is mij? Zuster Benne, wat is er aan de hand? Ik jij de jongen assistentje, chef, vreetje? Dokter, Billy had vandaag de hersen.
Wil je hem de hals losneren? Oh god, oh god. Die arme Billy. Die arme man. Meisken, het lijkt me maar het allerbeste dat we gewoon terug in met ons normale dijkprogramma. Kaat. Kaat, kaat, kaat. Tabora? Hoe wie het bij de Toske dokter? Mooi. Max is goed snapt. Hij heeft trappenwagen zien er in elkaar zijn. Max is boppen. Van waar is dat? Hier van de gekko-diener. Ze hebben hem gestuurd naar de gevangenis. Wie zei dat? Net niet. Hier door de gek van de arbeidstherapie. Die wist te melden dat Max wat laatst jongen weer. Hier heen ging de loft. Wil ze vlerken kregen hier. En dan weer rug boven. Dan skiert er bovenop. Wat mooi meisje. Zuster! Zuster! Kom Max, waarom op oudieling? Ik vind dat wij de rug hebben om dat te weten. Ja, dat hebben je Mick. Max komt waarom op de oordieling.
Doorsteek mij. Kaart. Kaart. Mij. Dan kaart. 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 Uit. Tabora? Hoe wie het bij de Toske dokter? Mooi. Max is goed snapt. Hij heeft twee bewaken, zien er nog in elkaar zijn. Max is boppen. Van waar is dat? Hier van de dekkenordiener. Ze hebben me omgestuurd naar de gevangenis. Wie zei dat? Net niet. Hier door de gek van de arbeidstherapie. Die wist te melden dat Max wat laatst jongen weer. Hier heen ging de loft. Wil ze vlerken kregen hier. En dan weer rug boven. Dan skiert er bovenop. Kom het mooi, meester. Zuster! Zuster! Kom Max, waarom op oude jullie? Ik vind dat wij de rug hebben om dat te weten. Ja, dat hebben je, Mick. Max komt waarom op de oordeling. Doorsteek mij. Kaart. Kaart. Wat staat erop? Maximiliaan. Jozef Midland. Dat is Max net. Nee, nee. Nee! Nee.
daar traapt het in je esje net in. Dat is het oor, mijn Max in klein oor. Ja. Er zit net in je in. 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 Ze zijn dat het ontsnapt geweest. Maar ik wist wel dat ze net vet niet zoest zonder mij. Ik heb op die wachten. Dan kunnen we de derde uitpieken, Max. Ik weet dat je net achter. Ik neem die mee. Ik ben sterk genoeg. Let u gaan. Ik neem die mee.